April Darby net een leuke Q&A gedaan. Leuke vragen volgens mij, of niet? Ontzettend leuke vragen. Ik was echt verrast. Ik dacht, oh, wat goed over nagedacht. Dus ja, hier kan je wel mee. Net een mooi seizoen gehad met Aida natuurlijk gedaan. En komend seizoen in Sister Act. Ja, dat klopt. Even af is even een heel ander verhaal. We gaan een beetje van wat donker, wat meer beladen. We gaan naar happy, feel good, hartverwarmend. Dus het is wel even een leuke schakeling zo. 2012 is natuurlijk eerder in Nederland geweest, nu weer helemaal terug. Is het een vernieuwde versie die we gaan zien? Ja, het is een vernieuwde versie en dat wil zeggen dat de decor is aangepast, de choreografie. Maar het verhaal is gebleven, de songs zijn gebleven, dus de hart van de show zit er nog in. In Sister Act en daar ben ik ontzettend blij mee. Heb je ook een favoriet moment waar je echt naar uitkijkt om dat te gaan spelen of zingen? Oh ja, zoveel. Ja, eigenlijk is het leukste gewoon de interactie die je hebt met de nonnen. Dat is zo leuk. In deze show, en er zijn weinig shows die dat hebben, is het ensemble eigenlijk ook een van de hoofdrollen. En dat is zo leuk dat iedereen het ensemble ook zijn eigen ontwikkeling kan doormaken. Dus die momenten kijk ik ontzettend naar uit. En natuurlijk met Sanne. Ja, ik ook gewoon al backstage. Ik moet zo om die vrouw lachen. Dat gaat gewoon, dat wordt vuurwerk zo meteen. En als je verdiept in de rol, kom je dan iets tegen wat je bij jezelf ook herkent met Dolores overeenkomen? Ja, ik denk, dat probeer ik zelf ook te zijn, zo eigen mogelijk. Om gewoon, gewoon altijd jezelf te zijn. Dat is het belangrijkste. En bij Dolores zeker is dat gewoon iets waar mensen gewoon meteen verliefd op haar zijn. Dus dat vind ik wel leuk. Ja. Kijk me aan, zeg het dan. Zo fabulous, ik ben fabulous, baby. Fabulous naar boven halen, zeg. Ja, je moet het fabulous, maar eigenlijk moet je dat elke dag doen, toch? Je moet elke dag denken van ik haal het beste uit mezelf en ik doe gewoon lekker waar ik zin in heb. Dat, ja, zo vind ik, dat is ook een beetje een motto in mijn leven. Waarom moeten mensen allemaal komen kijken, komen seizoen naar Sister Act? Ja, Sister Act is waanzinnig. Het is fabulous, het is feel good, de muziek is waanzinnig. We hebben een ontzettend goede cast en we komen dus naar alle theaters in Nederland. De 7 grootste theaters in Nederland, dus we komen naar je in de buurt. Dus ik zou zeggen, kom kijken. Mijn zuster.